5 minuten, dat red ik niet. Oh shit, oh shit. Goedemorgen, ik heb weer 2 uur op mijn bed gelegen. Het is echt, als mijn wekker gaat, de laatste paar dagen heb ik gewoon dat ik dan 2 uur blijf liggen. Dat is best wel slecht. Maar ik ga nu mijn make-up doen en ontbijten en avondeten maken voor vanavond. En misschien nog een video editen, maar ik denk niet meer dat ik daar tijd voor heb. Dus, let go. En wederom, Le Smoothie als ontbijt. En ik heb er dit keer havermout bij gedaan om net een iets steviger ontbijt te hebben. Het is ook nog een beetje, ja, dat het gewoon meer een ontbijtshake is. Dus dat. En nu ga ik even kijken naar de reacties. Ik had de reacties in mijn bed gecheckt. Want de vlog over depressie en zelfmoord kwam online. Als je die nog niet gezien hebt, die kwam vorige week online. En ja, kwam best wel... ook mooie reacties op. En het is natuurlijk best wel een heftig onderwerp. En er kwamen ook mensen die zelf ook last hadden gehad van depressie in ieder geval. Of er tegenaan zaten. En ja, ik vind het wel heel mooi dat mijn kijkers, zeg maar, dat jullie het ook zo goed oppakken. Zeg maar dat het... ja, ik heb echt wel het idee... Ik heb echt wel een hele fijne... Ja, hele fijne kijkers. Want het is over het algemeen, zeg maar, jullie zijn allemaal zo positief en... ja, dat vind ik gewoon heel erg mooi om te zien. Dus ik was wel heel blij met de reacties. En over een half uur komt mijn hoofdvideo online. Of de zaterdagvideo. Ik zit eraan te twijfelen om ieder online te gooien. Dat heb ik best wel vaak. Dat ik denk van, ik wil hem nu online gooien. Want dan kan ik nu de reacties lezen. Want ik moet straks weg naar mijn werk. En dan zie ik het liefst nu nog een paar reacties. Is dat. Dus ik denk dat ik hem nu online ga gooien. Een half uur van tevoren. Ja. Oké, ik zie net dat ik nog een kwartier heb. Ik heb haast, dus ik ga jullie wel heel snel laten zien hoe ik mijn make-up doe. En ik kan verder niet zoveel filmen, sorry. Ik ben pas half 10 thuis vanavond. Dus... oh fuck, I screwed up. Ja, lang leven wattenstaafjes. Oh, oké. Nog 15 minuten. Geen stress, geen stress, geen stress. Waarom moest ik zo lang in mijn bed blijven vanochtend? Let's try it again. Oké, het is niet perfect, maar ik vind het goed zo. Zoek het uit, ik ben geen beauty guru. Oh, 15 minuten, helemaal geen stress, nee. Ik moet nog mijn tanden poetsen, ik moet nog mijn lunch pakken, ik moet nog mijn tas pakken. En mijn schipholpas, en nog mijn sokken en mijn schoenen aan. En nog naar het toilet. Hashtag team no stress. Tanden poetsen is echt heel belangrijk, want ik stink echt ontiegelijk uit mijn mond volgens mij in de ochtend. Ik krijg wel eens commentaar van mijn moeder of van Jeffrey dat ik... ontiegelijk stink als ik opsta. Maar ja, dat is menselijk, zullen we maar zeggen. Even kijken. Ik wil nog 1 dingetje bij mijn eyeliner doen, want ik vind het echt... got it. Oké, dan deze ook. Ik vind het helemaal prima. The final look. En nu moet ik opschieten. Ik heb eigenlijk zin om lipstift op te doen, maar dat mag niet, want ik moet werken. Dat is te afleidend. Kunnen mensen niet meer focussen op de heerlijke broodjes? Maar alleen op mijn lip. Goed verhaal. Oké. Okay. Let's do this. Let's do this. Wat is het donker in huis eigenlijk als ik dit sluit? Maar, haast, stress. Oh, wacht. Ik moet nog wel dat blender dingetje afsluiten. Oh, kut. Ik heb 5 minuten, dat red ik niet. Oh, shit. Oké, tot vanavond. Hi, ik ben weer thuis. Ik ben moe. Of nou ja, valt mee eigenlijk. Ik ben niet heel erg moe, maar ik... ik kom er net achter dat ik dinsdag moet werken in de ochtend, heel vroeg. En ik baal er wel van, want ik had maandagavond zou ik uitgaan met studiegenootjes. En nou kan ik niet tot laat uitgaan, want eigenlijk moet ik al 8 uur mijn bed in liggen. Ik denk wel dat zo'n feest na 8 uur is of zo. Dus daar baal ik wel een beetje van. Dus ik ga even kijken of ik misschien vervanging kan regelen. Dat zal ik morgen wel even vragen. Maar dat. En dan ga ik nu nog even een vlog editen.
Volgens mij is dit echt een super korte vlog geworden. Sorry daarvoor. Maar dat, ja, als ik zo'n lange werkdag heb, dan heb ik gewoon niet heel veel interessants mee te delen. Ik bedoel, ik heb van 2 tot 11:30 gewerkt. En voor 2 uur dan ging ik lekker uitslapen. En na 2 uur, of na 10:30, dan... ja, het gebeurt er niet meer zoveel interessants bij mij. Dus dat. In ieder geval heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet geen duimpje. En als je deze vlog minder leuk vond, kijk dan naar de vlog van morgen of van gisteren. Want dat kan ook. Dus, dag. Oh.